Geschiedenis anders, basisschool Jan Lichtert in Vlaardingen. We beginnen met het onderwerp de Gouden Eeuw. De Gouden Eeuw, de 17e eeuw. Het begin van ons land, de zeven Verenigde Nederlanden. Een belangrijke eeuw, vooral voor de handel, maar ook voor de economie. Hiernaast zijn er bekende wetenschappers en kunstenaars uit deze tijd. En daar begin ik deze presentatie mee. Ik begin met de beroemde mensen bij de Groene Pijl. Dat is aan de rechterkant. Ze zien hier bijvoorbeeld Rembrandt van Rijn, een bekende kunstenaar. Je ziet hem hier staan. Rembrandt van Rijn schilderde heel veel portretten. En dat deed hij met veel schaduw, met licht- en donkerverhouding. Dat vond niet altijd iedereen even prettig, omdat je dan niet je hele gezicht zag, omdat er een stukje schaduw overheen viel. Daarom verdiende hij ook nog niet dik geld. Nu zou hij dat wel gedaan hebben, want zijn schilderijen brengen miljoenen op. Hiernaast hebben we een paar bekende wetenschappers, zoals Christiaan Huygens. Hij ontdekte de telescoop. Dat is een soort kijker waarmee je de ruimte in kan staren. Zo ontdekte hij bijvoorbeeld al ringen rond Saturnus. Maar ook andere uitvindingen deed hij, zoals het slingeruurwerk, dat heel nauwkeurig de tijd deed bijhouden. Een bekende wetenschapper uit deze tijd is Antonie van Leeuwenhoek. Hij vond de microscoop uit, dus hij keek wat dichter op dingen. Zo vond hij het leuk om naar planten en dieren te staren en zag hij bijvoorbeeld in een waterdruppel al de eerste bacteriën. Daarom hebben we nu ook een ziekenhuisnaam vernoemd, het Antonie van Leeuwenhoek ziekenhuis. Want bacteriën helpen ons bij het bepalen van ziektes. Deze drie heren zijn natuurlijk bekende mensen uit deze tijd. Twee bekende wetenschappers en één bekend kunstenaar. Gewoon leuk om naar te kijken. Maar die republiek der zeven Verenigde Nederlanden, toen nog onder leiding van stadhouders. Misschien kan je Willem van Oranje nog wel herinneren, die hard gevochten heeft voor onze vrijheid als land. En dat is ook gelukt. We werden een kleine republiek. En die republiek werd voor het eerst één geheel. En daardoor konden we ook dingen samen aanschaffen, zoals de eerste Statenbijbel. En wat was dat nou precies? Dat was de eerste Nederlandse vertaling van de Bijbel. Je kent wel de Bijbel uit het christendom, over het christelijk geloof. En dat denk je, dat is niet zo bijzonder, maar in die tijd was er nog geen Nederlandse vertaling. En dat we dat samen hebben gekocht was al heel wat. Jammer genoeg sprak nog niet iedereen Nederlands. Maar hier in dit boek werd er wel een soort standaard Nederlands gesproken. En dat was heel gek, want dialecten waren toen nog wel heel erg de orde van de dag. Als je aan de ene kant van Nederland was, spraken ze een heel ander soort Nederlands met een ander accent en een andere toon dan aan de andere kant van Nederland. Je hoort dat ook nog wel eens in het Twins of in het Haags of zo. Dan zeggen we ook dat het een dialect is. In die tijd was dat nog veel erger. Voor de rest was de Gouden Eeuw echt de eeuw van de handel en de economie. Bij de ontdekkingsreizen hebben we het al gehad over de VOC, maar ook de WIC. Twee bekende bedrijven. De VOC was de groep die naar het oosten varen, ook wel de Verenigde Oost-Indische Compagnie. Oftewel, ze varen naar Oost-Indië. Dat waren gevaarlijke en lange tochten. Maar op een gegeven moment was deze maatschappij zo groot dat ze meer dan 1500 schepen onder zich hadden. En wel miljoen mensen die ervoor werkten. Het eerste echte openbare bedrijf waar mensen aandelen in konden kopen. En ze verdienden dan ook heel veel geld en hadden daardoor ook veel macht. Zo bepaalden ze veel mee in wetten, zaten er belangrijke heren ook in onze democratie. Die waren ook voorzitter van ons land, maar ook op andere delen van de wereld hadden zij de macht. En zo haalden ze bijvoorbeeld uit India, met de Groene Pijl, en bij Australië daar, haalden ze specerijen als kruidnagel en nootmuskaat. Iets dat we hier in Nederland niet kenden. Eerst vaarden ze niet verder dan de Kaap de Goede Hoop, hier met de Rode Pijl aangegeven. En later wisten ze ook daar voorbij te komen en toen gingen ze echt naar India. Een andere belangrijke maatschappij die je misschien wel kan herinneren, is de WIC, de West-Indische Compagnie. Oftewel het deel dat naar het westen vaarde, naar Amerika, zoals we dat nu kennen. En dat was niet zo heel goud van ze, want daar haalden ze het zwarte goud. Ook wel bekend als de slavenhandel. Een beetje een zwarte bladzijde uit onze geschiedenis.
We noemen dat ook wel de zwarte driehoek. Je ziet hier vanuit Europa, dus het begin van de rode pijl, vaarden we naar Afrika, West-Afrika. En daar, we namen dan mee bijvoorbeeld wapens en buskruid en ijzer, maar ook textiel, dus stof. Want dat vonden ze in Afrika, wilden ze dat heel graag hebben. En dat brachten we daarmee naartoe en dan gingen we het ruilen voor bijvoorbeeld slaven, het grootste gedeelte, maar ook goud en ivoor, want dat hadden ze in Afrika. En daarmee vaarden we niet eerst terug naar Nederland, nee, dan vaarden we eerst naar de delen van Amerika, want daar was veel vraag naar slaven. Vooral op de plantages wilden ze slaven hebben, want die konden hard werken en die kostten niet zoveel. En die ruilden we daar dan weer om voor andere spullen, zoals suiker, rum, koffie, katoen of zilver. Echte luxe goederen. En die wilden we dan wel weer in Nederland hebben. Ja, en maar hoe wisten we nou waar we naartoe moesten? Nou, gelukkig waren de eerste atlassen uitgevonden. Hier zie je de bekendste, de Mayo Blanco. Het bekendste atlas. Dat is een heel groot dik boek van wel 800 kaarten die de wereld vormgeefden. Wat in die tijd best wel lastig was, want je had nog geen satelliet waar je van veraf naar de aarde kon kijken. Voor de rest hadden we in het binnenland ook nog een grote economie. Bijvoorbeeld de stad Amsterdam. Die begon hard te groeien. Er werd eigenlijk gezegd vanuit het buitenland, nou in dat Holland hè, daar is genoeg werk. Vooral in Amsterdam, daar kan je goed verdienen en het is ook nog eens een veilig land. Zo kwamen er veel Antwerpenaren uit wat nu België is, maar ook bijvoorbeeld Joden uit Portugal. En wel 50.000 hugenoten uit Frankrijk. Allemaal hier naartoe, omdat we hier godsdienstvrijheid hadden. Je kon geloven wat je wilde geloven. En zo groeide Amsterdam uit tot een supergrote stad. En dat bracht weer allemaal nieuwe bedrijven met zich mee. Je ziet hier links onderin, zie je aan de rand van de stad, zie je allemaal kleine eilanden. En daar begonnen de zeilmakerijen, de touwslagerijen en de smederijen te vormen. En die moesten natuurlijk vervoerd worden door de stad. En daar maakten ze grachten voor. En daarom ziet Amsterdam er nog steeds zo uit zoals het er nu uitziet. Met alle grachten. Want dan konden ze via de bootjes konden ze hun spullen verplaatsen. En voor die vrijheid, hè, die vrijheid waar al die mensen hier voor naartoe kwamen. Daar hebben we lang voor moeten vechten. Die 80-jarige oorlog. Ik noemde hem net al even met Willem van Oranje. Maar we waren het niet altijd even met elkaar eens. En daarom kom ik weer even terug bij die beroemde mensen, maar kijk ik nu naar de linkerkant, onder de oranje pijl. Zo hadden we op een gegeven moment een nazaat van Willem van Oranje, prins Maurits, die was toen stadhouder en die had hier de leiding, die was het niet helemaal eens. En die begon eigenlijk een beetje door te drukken dat het protestantisme, dus een vorm van het christelijk geloof, Dat iedereen dat moest beleiden, oftewel iedereen dat moest volgen. Hij noemde zich ook wel met een groep, viel die onder de precieze, want hij wilde precies dat geloof naleven. Nou, dan waren er een paar mensen het niet helemaal met hem eens. En zo was bijvoorbeeld Johan van Oldenbarneveld, de linkerman met die grote witte kraag, die was het daar niet helemaal mee eens. En dat was best wel een belangrijke man, want dat was de raadspensionaris van Holland. Dat was een van de gewesten. Net zoals Noord- en Zuid-Holland, zo moet je dat een beetje zien. En zijn vriend Hugo de Groot, die hier naast hem staat met dat gekke baardje, en die grote, beetje oranjeachtige snor, die was het daar ook niet precies mee eens. Zij waren samen, noemden ze zichzelf de rekkelijke, met een grote groep mensen die zeiden, ja, iedereen moet godsdienstvrijheid hebben. En Hugo de Groot was best wel belangrijk, want hij schreef veel boeken over politiek, maar ook over geschiedenis en godsdienst. En samen hadden ze best wel veel invloed. En onze prins Maurits, die werd daar op een gegeven moment een beetje boos om. Ja, en die had toch echt de macht. En die noemde het zelfs hoogverraad, oftewel je verraadde het land. En wat deed hij? Nou, voor Oldenbarneveld, deze meneer, liep dat niet zo heel goed af. Want hij werd in Den Haag onthoofd. Hugo de Groot kwam iets makkelijker ermee weg. Hij werd opgesloten met een straf eigenlijk voor levenslang in slot Loevestein. Dat was toen de staatsgevangenis. Gelukkig wist hij te ontsnappen. Want ja, wij zijn hier wel een land van vrijheid van meningsuiting. Dus hij wist ontsnappen en dat deed hij door in een boekenkist te gaan zitten. En stiekem hebben ze hem zo het slot uit weten te smokkelen. Nu hadden we ook nog
mensen die we wel konden waarderen, hoor. Deze mensen konden we ook waarderen. Maar Michiel de Ruiter bijvoorbeeld, dat is een echte volksheld. Ja. Een echte zeeheld eigenlijk, want dat was een kapitein. Zo vaarde hij vaak uit. Hij heeft eerst nog gewerkt voor de VOC in de Wezen. Hij heeft bijvoorbeeld gevaren naar Brazilië. Maar later was het echt een oorlogsman, een marinier. Hij was op zee heel sterk. Zo heeft hij bijvoorbeeld met Engeland gevochten. En hij was daar nog best wel goed in ook. Hij was heel slim en eerlijk en gedreven. En ook nog eens goed voor zijn manschappen. Dus mensen wilden ook graag voor hem werken. Want hij betaalde een eerlijk loon. Hij vond dat iedereen goed te eten moest krijgen. En niet alle kapiteins waren op dat moment zo. Daarnaast vond hij het ook heel belangrijk dat je goed oefende. Dus hij ging echt zeeslagen nadoen op zee. En toen merkte hij al snel dat het makkelijker was als boten met elkaar konden communiceren. Want ja, je kan niet even je mobieltje oppakken in deze tijd en naar de andere boot bellen. Nee, dat moest op een andere manier, moest je met elkaar praten. En hij bedacht dat dat kon met vlaggen. Dus met vlaggen kon je dan naar elkaar seinen. Nou, daar was hij eigenlijk heel goed in. Hij heeft ook heel veel zeeslagen gewonnen. Daarom noemen we hem ook echt een volksheld. Toen we nog de gulden hadden, stond zelfs zijn afbeelding stond op een briefje gedrukt. Maar het is niet echt helemaal goed voor hem afgelopen. Want in een van zijn laatste veldslagen met Engeland liep hij een wond op en uiteindelijk is hij aan die wond ook overleden. Maar ik zei al eerder, het ging eigenlijk wel heel goed met het land. En niet door alleen deze beroemde mensen. Maar ook al die mensen die hier naartoe kwamen. Ik zei het net al, Amsterdam dat zo groeide. En als een land groeit, dan heb je ook meer dingen nodig. Bijvoorbeeld landbouwgrond om eten te verbouwen. We moeten wel al die mensen kunnen blijven voeden. En je weet, Nederland is best wel een soppig, moerassig land. Ligt veel onder water en had toen nog heel veel meren en moerassen. En dat was niet echt handig om je eten op te verbouwen. Dus toen had je Jan, André, Adriaan, zo'n leegwater hier in het midden afgebeeld. Die bedacht een heel slim plannetje. Dat bedacht hij al eerder. Hij dacht, als ik nou molens erlangs zet met een bepaald systeem erin, dan kan ik dat water leegpompen in ringdijken of in kleine riviertjes. En dan kan ik dat zo naar zee wegpompen en dan komt er vanzelf land tevoorschijn. En als ik dat goed blijf onderhouden met dijken, dan hebben we extra land. Om bijvoorbeeld meer landbouwgrond om meer eten te verbouwen. En daar zijn wij best wel uniek in. Zo heeft Leegwater grote delen van de Purmer, de Schemer en de Wormer leeggepompt. En dat ken je misschien wel van plaatsen als Purmerend of Schemerwaard of Wormermeer. Dat zijn allemaal plekken, nu plaatsen, maar in die tijd nog gewoon meren en moerassen. En daar zijn wij als Nederland nog best wel uniek in. Wij liggen echt voor een groot deel nog onder de zeespiegel. En nog steeds vinden ze op de hele wereld daar ons best bijzonder in. En dat is ook een beetje onze nalatenschap. En zo kom ik aan het einde van de Gouden Eeuw. Heb ik de belangrijkste dingen met jullie besproken. En ik wens jullie veel succes met het leren van jullie toets.